Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag gaan we onze reporters een dagje volgen. Kom maar mee. Stop. Zie je dit? Ja, ik heb daar een heel stuk mooie van die madeliefjes gevonden. Oké. Daar ga ik daar naartoe. Ik roep tot 3, dan ga jij opnemen. 1, 2, 3. Wat zijn jullie hier aan het doen? Vandaag is het met de kids mee. De woensdagmiddag is altijd met de kids. Dat noemen we de vliegende reporters. En vandaag zijn we op pad eigenlijk weer voor een nieuw item te filmen voor Kikker TV. En hun komen altijd met hetzelfde idee. Hun hebben, nee, ik bedoel niet hetzelfde idee, maar hun komen altijd met hun eigen idee om het te filmen. Vandaag is het dus over lente en ja, zijn we weer op pad gegaan om te gaan filmen. En wanneer we daarmee klaar zijn, gaan we dan monteren en dat doen ze allemaal zelf. Filmen doen ze zelf, monteren doen ze zelf en de idee brengen doen ze zelf. En ik loop er gewoon iemand bij om gewoon eigenlijk niet op gevaarlijke plekken te laten neer of steken of zo, gewoon zoiets. Nee, geen persoonlijk film. We hebben gezien waar de reporters mee bezig waren. Nu is het tijd om een kijkje te nemen bij de meiden. En vind je het leuk om dit te doen? Ja hoor, ik vind het wel leuk om ze te helpen om dingen te zeggen hoe ze het beter kunnen doen en zo. Een beetje te begeleiden. Ja hoor. En vinden ze het zelf ook leuk? Nou, dan kan ik misschien beter even aan hunzelf vragen. Kom even. Vinden jullie het leuk om filmpjes te maken? Ja. En waarom vinden jullie dat leuk? Omdat het leuk is. Omdat het toch iets anders is dan na school. Dan heb je nog iets leukers te doen met heel de tijd tijdens je huiswerk zitten maken. Ja. Degene die moet interviewen gaat aan die kant van haar staan. Voor het ijsje voor. Doe maar alsof je aan het eten bent, ijs, hè? Staat hij aan?